En we gaan nog niet naar huis, nog lang niet. En we gaan nog niet naar huis, mijn waaier is niet thuis. Hoe is hier dan nog tom? Nou Wolder, hoe is hier dan nog tom? Nou Wolder met zijn vrouw. Wat is hier daar gaan doen? Gaan zoepen. Wat is hier daar gaan doen? Gaan zoepen met verzoek. Wat heeft hier daar gehad? Geneva. Wat heeft hier daar gehad? Geneva en cognac. Wat heeft hier daar gezien? Journeskes. Wat heeft hier daar gezien? Journeskes uit de streek. En dan was mijn waaier toes. Dan komen we niet. En dan waren mijn waaier toes. Dan komen we